Grauw is voor 2 dagen het middelpunt van muziek binnen Zeeuws-Vlaanderen. En wij zijn er weer bij. Vandaag is het Grauwe Rock Specials. Welke acts gaan het publiek verrassen? Wat maakt het festival elk jaar zo bijzonder hier op Grauw? Welkom op Grauwe Rock. Nou, ik heb hier een van de vrijwilligers bij me, al jaren hier. En dat is Gonnie. Hoeveel jaar ben je hier al actief? Nou, dit is het 6e jaar dat we hier specials hebben. Dus ja, sinds die jaar ben ik altijd actief hier. En je staat altijd op dezelfde plaats? Meestal wel, of we staan bij de merchandise te verkopen. Maar meestal staan we hier te begroeten. Dat vind ik het leukst. Zie je al die blije gezichten binnenkomen, dat is gewoon prachtig. Nou, dan heb je er wel al veel begroet vandaag, want ik zie dat... Ja, want ik geloof dat er iets van door de 1000 mensen aanwezig zijn. Dus het is... En er komen er nog veel binnen. Er komen er nog steeds binnen, zoals je ziet. Dus het is heel populair. Het wordt ook steeds populairder. En ik moet ook zeggen, het is ook een van de weinige festivals die voor de gehandicapten georganiseerd wordt. Dus het is wel fijn dat het hier is, in Zeeuws-Vlaanderen. Huh? Toch? Zeker weten. Nou, heel veel bedankt en succes, hè? Dankjewel, gaat zeker goed komen. Nou, ik heb vandaag de mannen van 1, 2, 3 bij me. Nou, echt geweldig. Nou, en jullie band die bestaat ruim 30 jaar? Ja, wij bestaan nu dit jaar 31 jaar. 31 jaar al. We zien er nog goed uit, hè? Ja, ik had opgezocht dat 35 was, dus ik was mis. Wat was nou het eerste nummer dat jullie zongen of optraden? Ja, dat is toch al een tijd terug. Dat was Manuela van Jacques Herp. Dat hadden we uitgebracht in een rock'n'roll versie. Dat vonden we zelf heel erg leuk. En dat was onze allereerste single. Dat is lang geleden. Ja. Nou, een van de bekendste nummers vind ik toch wel Juffrouw Toos. Die vind ik helemaal geweldig. Alle kinderliedjes zitten erin. Ja, dat is het ook. Het is een fantastisch liedje geworden en in de top 10 gestaan. Dus wij zijn heel blij met dat liedje. Het heeft ons wel ver gebracht. Ja, dat was een echte hit geworden. Ja, en het leuke wat Joris net vertelde is Manuela. En op de B-kant stond Juffrouw Toos. Toen nog een B-kant, hè. En die hebben we omgedraaid en toen kregen we die dikke hit. En dankzij die hit staan wij nu hier. Ja. Laten we wel zijn. Ja. Hey, het zijn wel allemaal hele leuke meezingers. Wat is nou jullie grootste veranderingen die jullie sinds het begin dat jullie begonnen, meegemaakt of doorgemaakt hebben? Oeh, zitje. Dat is een goede vraag. Ik denk de Hussel. Ja, muzikaal gezien dat de Hussel, hè, dat wij bij Radio 538 bij Edwin Evers altijd of heel lang hebben 's ochtends bij zijn show Hussels gedraaid hebben. En de Hussels zijn eigenlijk 2 liedjes door elkaar spelen. Tekst van het ene liedje op de muziek van een ander liedje. En dan moesten mensen thuis raden welke 2 liedjes er waren. Nou, dat heeft ons geen winter aangelegd. Ja. Hey, en waar halen jullie nou die inspiratie van die teksten vandaan? Want de muziek, oké. Ja, van alle liedjes gewoon uit het dagelijkse leven. We zijn altijd heel gewoon gebleven, hè. Wij eten ook gewoon gele kaas. Ja. En geen roze kaas en zo. Dat staat niet. Ja. En dan, gewoon uit onze dagelijkse beslommeringen. Als wij de krantenwijk doen en de uitbenerij en de slagerij. Dat is niet waar. Jawel, net doen alsof. Daar halen wij onze inspiratie vandaan. Nee, en van het publiek. Ja. En had je nou ook wel eens een nummer dat je dacht van, nou dat gaat hem echt niet worden en dat werd een tophit? Ja, dat hadden wij met Juffrouw Toos. Wij kregen dat te horen en Peter Koelewijn heeft dat geschreven. En wij hebben met Peter, die had een bandje opgenomen en die had ons toegestuurd en wij waren aan het luisteren. En wij dachten even van, Jezus, is dit het? Ja. En we hebben het gespeeld en het was binnen no time een hit, dus ja, we konden er ook niet onderuit. Ja, maar wat grappig dat Peter zei, weet je wat, we nemen het voor het eerst maar op en dan kijken we dan wel verder. Nou, Oké, opnemen. Ja. En toen waren we nog niet heel enthousiast. Want het was natuurlijk niet helemaal wat wij voor ogen hadden met onze muziek. En toen hebben we het uitgebracht en toen was het in één keer knijter. Ja, dat is gaaf. Ja. Nou, top. Hey, mannen, en zo'n optreden, hè, is dat nou voor jullie therapie, werk of plezier? Alle 3 in 1. Ja. Voor jou heel veel therapie. Kort en krachtig. Alle 3 in 1. Voor jou is het werk, voor hem is het plezier en voor mij therapie. Ja.
Rustig, rustig René. Nou, volgens mij, mijn volgende vraag is wie is nou het meest chaotische, maar die heb ik wel gevonden nou. Ja, zeker, dat ben ik. Hij. Nee, hij niet. Hij is gestructureerd. Hij is onze manager. Hij kan ook heel veel en ik rij auto. Oké, heel goed. En hij speelt de bas. Ja. De bas, ik dacht de bas. Nee. Ja, dat is Oh, dat is hij. Ja, dat is de bas met één. Je hebt baas en dat is 2 A's en je hebt bas met 1 A. De bas is een instrument, maar ook onze geluidsman heet ook Bas. Hey Bas, kom eens. Allemaal zo toevallig. Moet Bas ook even een goede vraag stellen, Marian. Bas, kom eens even hier, jongen. Mensen zien jou niet. Hier hebben we Bas, de geluidsman van One Two Trio, ook al 31 jaar. Ja, 31 jaar, ja. Ja, ik zie er nog goed uit van mijn leven. Volgens mij bij maar 31 of zo. Hij is 4 jaar toen hij met ons meeging. Ja, precies. Dus, ja. Nou mannen, ik wil nog even op de foto met jullie en ik wil jullie heel veel succes wensen. Mag dat? Bye bye. Veel plezier, hè. De andere kant in. 1, 2, chiekidikidee. Alles is de liefde, dat wordt juffrouw Toos. Op de kleuterschool een blauwe blokkendoos. Ik had een streepje voor het pijn, het zijn nooit boos. Alles is de liefde, dat wordt juffrouw Toos. Oké, we gaan nu lopen. Waar begint de Polonaise? Tijldame. Ja. Hallo, je bent ook weer van de partij. Altijd. Ik zou niet anders willen. Nee, precies. Wat kunnen we vandaag van jou zien, vandaag van jou verwachten? Nou, net als vorig jaar, want dat is ontzettend goed bevallen, ga ik vandaag ook weer samen met de Happy Band optreden. We hebben de afgelopen weken samen een aantal keer gerepeteerd. En ja, daar heb ik ontzettend veel zin in, want dat is gewoon een en al vrolijkheid en feest. Ja, dat heb ik vorig jaar gezien. Jouw shows die zijn interactief. Wat spreekt jou aan in deze formule, zullen we maar zeggen? En bedoel je dan de formule van het festival of de formule Tijldame en Happy Band? Welke van de twee? Van Tijl en de Happy Band. Ja, ik vind het gewoon, kijk, de muzikanten van die Happy Band, ja, die band heet niet voor niks zo. Die zijn gewoon altijd super vrolijk en die hebben gewoon ontzettend veel plezier in muziek maken. En dat heb ik ook. Dus die energie, die gedeelde interesse, dat enthousiasme, dat matcht gewoon heel goed met elkaar. Maar ja, dat moet je zelf ook leuk vinden. Hè? Het spelen voor kinderen, voor gezinnen en die anders ook actief meedoen. Ja, zeker. Maar goed, dat is hier eigenlijk niet anders. Hè. Het is ook een heel enthousiast publiek. En ja, de energie die er heen en weer gaat, die is eigenlijk hetzelfde. Hey, wie waren nou jouw voorbeelden toen hij hier aan begon? Ja, dat vind ik wel een beetje lastig. Want het is niet dat ik al van kinds af aan van plan was om ooit dit te gaan doen. Hier ben ik gewoon zo'n beetje ingerommeld, ingerold, zeg maar. En gaandeweg een beetje mijn pad gevonden. En ik heb niet echt dat ik zeg van nou die of dat. Ik zit er nou, als ik iets zou moeten zeggen, dan zit ik een beetje in de hoek van het cabaret eigenlijk. Bijvoorbeeld een duo als Waardenberg en de Jong. Die ook zo'n bepaalde rauwheid en energie hebben. En daar hou ik heel erg van. En dat denk ik dat je misschien wel een beetje terug kunt zien in hoe ik het aanpak. Ja, want energie, dat heb je toch wel, hè? Ja, dat heb ik zeker, ja. En dat moet eruit ook. Nou, we gaan het zien. Dankjewel. Succes. Dankjewel, gaat goed komen. Dan klapt het zo, weet je. Tak, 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 tak. Dus hou je handen even klaar. En dan mogen jullie straks even meeklappen als we zo over die spoorbielsen gaan. Over die spoorweg overklangen. Hou je handen klaar, boven je hoofd, allemaal, hou ze klaar. En... Zoeken, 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 trekken, konden, drukken, de ballen met z'n benen, dan gaan we door. Nog een keer. Zoeken, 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 rijden, trekken, de matje, dit, trekken, sturen, en rijden. En we gaan een beetje sneller. Zoeken, zoeken, zoeken. Ik heb de dames van K3 Tribute bij me. Jolien, Evelien en Tineke, welkom. Hi, hallo. Hebben jullie er een beetje zin in vandaag? Super veel zin in. Nou, jullie zijn de K3 Tribute Band van de Benelux. Vertel eens hoe jullie zo bij elkaar gekomen zijn. Nou, we hebben eigenlijk allemaal auditie gedaan om deze plek te mogen spelen. En dan hebben we allemaal keihard ons best gedaan. En waren wij de uitverkorenen, laten we zo maar zeggen. Ja. Nou, jullie zijn heel erg succesvol. De kinderen die kennen jullie liedjes al, maar die moeders die zingen... Ja, zeker, tuurlijk. Wat dan zegt, K3 is natuurlijk ook uit de oudere tijd, zou ik maar zeggen. Mensen van 40 jaar, 50. Ja, die zijn er ook mee opgegroeid. Hè? Ja, zeker. Was het jullie droom om zangeres te worden? Ja, van mij toch wel. Ik vind het... Van mij ook, ja, zeker. Ja, zeker. Ja. Hebben jullie daar vroeger al iets mee gedaan? Was je als klein kind al aan het zingen?
Ja, op de basisschool al, bij alle voorstellingen en ja, altijd op de bühne. Ja, overal. Cafeetjes, dan een bandje, dan daar, dan daar. Dus, Ja, ik heb zo nog van die hele schaamtelijke home-video's waar je dan als kind op de livingtafel zo keiluid K3 dan in dit geval staat mee te zingen. Ja, dus de droom zat er zeker altijd in. Ja. En ja, iedereen groeit op met die K3-liedjes hier in Zeeuws-Vlaanderen, ook in België. Treden jullie daar ook veel op? Ja, we hebben deze zomer ook een paar optredens in België. Dit jaar iets minder, vorig jaar hadden we er veel in België. Ja. Dus nee, doen we zeker ook. Ja, klopt. Was jullie droom over een paar jaar? Goh, ik weet niet, heel de zomer vol spelen, hè? Ja. We hebben al het geluk gehad om een keer op Paaspop te staan, dat wil ik wel nog eens. Ik wil wel nog een keer op Paaspop. Ja, ja. Van die supergrote podiums of de Arena, Ziggo Dome? Ja, graag. Graag. Goed. Doe maar. Dat is geweldig. Ja. Bij deze bel ons, www.allekleuren.be. Oké. Hey, ik zou zeggen, het podium is voor jullie. Geniet er lekker van. Dankjewel. Dankjewel. Gaan we doen. Voorzitter Tiziano Staes, blij dat we er weer zijn en heb je er zelf ook zin in? Ja, zeker weten. We hebben gelukkig vanmiddag droog. Vanmorgen en gisteren was het nog aardig aan het regenen en hadden we met de opbouw redelijke natte voeten. Gelukkig nu was zonnestralen, wel een stevige bries, maar daar kunnen we ons op zich op kleden. Dus. Het is goed te doen met het weer. Hey, Grauwrock, dat is flink gegroeid, hè? Wat maakt dat festival nou uniek? Nou ja, voornamelijk de saamhorigheid. We zien ook vaak dezelfde mensen terugkomen speciaal voor Grauwrock. Nou, als we kijken naar Grauwrock voor Specials, dan zie je ook de instanties steeds met grotere groepen komen. Uiteindelijk voor vandaag is natuurlijk wel de begeleiding. Dus we hebben een tal aan vloot van vrijwilligers. Dus, zomaar een vraag, hoe worden nou bepaalde artiesten geboekt? In eerste instantie is het eigenlijk een beetje we met een pen op papier en we gaan kijken welke artiesten zouden we graag willen zien. Welke artiesten zijn in het budget te passen, want ook hun hebben te maken met inflatie en stijgen ook enorm. Dus ja, het is af en toe wel passen en meten. We kunnen niet alles gewoon ook met budget. Als we één artiest zouden doen, ja, dan kunnen we de andere niet meer laten komen. Dus op die manier is het wel. Kijk, uiteindelijk Grauwrock voor Specials heeft een andere doelgroep. We krijgen uit de stichting het Huus Tragel krijgen we bijvoorbeeld ook duidelijk te horen van kun je daar eens naar luisteren. Net als nou de tributeband K3 is daar een voorbeeld van. Andere jaren hadden we bijvoorbeeld Wolter Kroes, Frans Bauer, Frans Duits. Ja, dat zijn specifiek. Voor Grauwrock kijken we natuurlijk wat is er een beetje opkomend artiesten, bands. Plus welke band zouden we graag naast de vloot die we reeds gehad hebben na 25 jaar. Toch proberen we ieder jaar iets nieuws te krijgen. Dus op die manier. Hey, en hoeveel mensen zijn er zo bij betrokken bij heel die organisatie? Het bestuur bestaat eigenlijk uit 12 bestuursleden van Grauwrock. Dan hebben we een apart bestuur, zeg maar, wat een mengelmoes is tussen bestuursleden van Grauwrock met de stichting. Dus dat zijn er ook om en nabij 8. Dus op die manier. En dan daarnaast, zonder vrijwilligers hebben we geen bestaan. Dus, hoeveel zijn dat er? Vandaag dacht ik om en nabij 70. En morgen iets minder, maar ja goed, dat zijn ook rond de 40 vrijwilligers zijn er op de been. Dus, Maar ja, die doen dat dan wel graag. Hè? Hoe zit het nou met de veiligheid op terrein? Ja, op zich het terrein is afgesloten. Daarnaast hebben we vandaag speciale attributen, zeg maar, voor een lichtdouche. Dus ja, daar hebben we wel wat mee te maken. Gelukkig we hebben een voetbalveld, dus het is allemaal eigenlijk gelijkvloers. Net als de overgangen naar de tent proberen we dan met bruggetjes, zodat het struikelgevaar minder wordt. Ook voor de rolstoelgebruikers.
Daarnaast loopt er security op het terrein rond voor de veiligheid. Ja, dus het voornaamste is zeg maar, het struikelgevaar te voorkomen. En dan heb je al heel wat. Ja, voor de rest ja, brandveiligheid. Dat is gewoon volgens de wet. DHBO zag ik ook lopen, ja. DHBO-posten hebben we vast op het terrein. Die lopen ook rondjes. Ja, dus op die manier. En hoeveel bezoekers verwacht je zo die 2 dagen? Vandaag zitten we rond de 1200. En morgen denk ik, gezien de kaartverkoop, zullen we ongeveer uitkomen rond de 2000. Dus, dat is mooi, hè? Ja. Hey, en het festival, heeft dat ook een maatschappelijke functie of een bepaalde impact? Nou ja, kijk, vandaag is het mooiste voorbeeld. Je ziet dan natuurlijk de doelgroep. Voor hun is het echt een uitje. En zeggen ook, zodra dat ze eigenlijk naar huis gaan, hopelijk organiseren we het volgend jaar weer. Ja, dat is eigenlijk de waardering en voldoening bij die doelgroep is enorm, ook voor de organisatie. Hey, en bij welke zanger of zangeres of groep zou je nou zelf voor aan het podium gaan staan? Nou ja, morgen komt drukwerk. Dus op zich is dat ook wel leuk om een band uit het wat oudere generatie. Ik ben zelf niet uit die tijd, maar we zingen het mee, dus dat is op zich wel leuk. Vandaag is ook al fantastisch en morgen denk ik ook, daar zijn we er ook weer. Ik wens jou heel veel succes. Dankjewel en neem het zonnetje mee. Hey Belinda, ook weer van de partij hier? Ja, zeker weten. Ja hoor, geweldig. Ja, heb je er een beetje zin in? Ja, ontzettend. Ieder jaar kijk ik hier naar uit. Ieder jaar. Ja. Want hoe vind je het vandaag om weer hier op het podium te staan? Nou, ik heb daarnet al de tribute band K3 gezien. Nou, die waren al fantastisch. Dus er zit in al plezier en meezingen en meedansen. Ja. Als ik je nou een vraag mag stellen, met welke zanger of zangeres zou je nou nog eens graag op het podium willen staan? Oh, dat is een hele moeilijke, je overvalt me. Laatst heb ik met Corrie Konings gestaan. Was ook een groot feest. Zou ik zo nog weer willen doen. Ja, ik heb geen idee. Op het moment weet ik het even niet. Ze biedt mij maar met Samantha Steenwijk. Nou ja, wie weet. Ja, die kan geweldig zingen. Ja, zou ik zo doen. Ja hoor. Ja hoor. Hey, heb je ook eigen nummers geschreven? Ja, ik heb een eigen nummers geschreven. In het Nederlands en het Engels. Zelfde tekst geschreven. En dat gaat over mijn overleden broer en mijn overleden vader. Maar het is een uptempo. Niet te triest. Nee hoor. Nee hoor. Wie zijn nou jouw muzikale voorbeelden zo? Ja, sowieso ook Samantha Steenwijk vind ik geweldig. Ja, en Corrie Konings omdat hij zoveel jaar in het vak zit. Ja, en Mart Hoogkamer vind ik ook helemaal geweldig. Daar zou ik wel eens een duetje mee willen zingen. Ja, vind ik wel leuk. Ja. Wie weet hè? Hey, en hoe bereid je je nou voor hier op zo'n festival? Nou, ik weet ieder jaar wel wat voor liedjes ze ontzettend leuk vinden. En ja, het maar lekker Polonaise en meezingers zijn. En we deden ook disco-nummers. Ja, gewoon van alles. Je had er weer een feest van maken. Ik zou zeggen, ga het podium op en heel veel succes. Oké, dankjewel. Joe. Kleine vogel, blijf maar zingen. Blijf steeds opgewekt en blij. Maar beloof niet, als jij straks in de rond vliegt, dat je je mooie liedjes fluiten blijft voor mij. Maar beloof niet, als jij steeds in de rond vliegt, dat ook je mooie liedjes zingen blijft voor mij. Ja, jullie kennen hem, hè? We hebben gevlogen. Oké, we gaan nog één keer hier een disco maken. Nou, ik heb hier Danny Panadero bij me. Het ook wel het blonde fenomeen genoemd. Jazeker, ja inderdaad. Danny Panadero, helemaal vanuit Torremolinos hier naartoe gevlogen. Oh, dat was ik gisteren ook nog. Oh, was je gisteren ook nog? Heerlijk hè? Ja, Vangerola, heerlijk hè? Ja, lekker hè? Hey, en heb je de weg naar de Grauw gevonden? Ja, het is pokken en het vliegen, maar ja, jullie hebben genoeg weilanden, voetbalvelden waar je kunt landen, dus de helikopter kon niet makkelijk landen. Oké, nou even een vraag. Want wat is nou, je bent bekend om je unieke stijl. Hoe zou je nou je muziek willen omschrijven? Nou, gewoon vrolijke, gezellige meezingers. Hè. Ik heb bijvoorbeeld Dennis Autopaleis, Auto's voor een mooie prijs. Nou, daar kan iedereen meezingen. En natuurlijk heb ik de hit, ik heb een hit omdat er Fuck You in zit. Ja, je mag het niet zeggen, maar je mag het wel zingen. Ik heb het gezien, ja. Ja. Hey, wat was nou de inspiratie voor Danny Panadero? Waar komt hij dan vandaan? Ja, nou, Panadero, ja, je weet wat Panadero betekent, of niet? Ja, bakker. Ja, nou, daar zijn we er al. Zo moeilijk moet je het niet zien.
Nee, precies. Dus ja, bakker. Ik dacht al, die man zit veel in Spanje, hè? Ja, dat klopt nu. Ja, daarom. En daar noemen ze me allemaal Panadero. Dus ja, dan blijft het Panadero natuurlijk. Nou ja, ik vind je teksten, die zijn ook meestal wel om te lachen. En er zijn ook lekkere Nederlandse meezingers. Zeker. Ja? Zeker, ja, dat is belangrijk. Hè. Mensen moeten gezellig meezingen. En ja, weet je, het gaat over lekkere, leuke, simpele dingen. Niet over ellende en dit en dat. En over, nou ja, je weet het wel allemaal, die schunnige woorden. Hoeft allemaal niet. Het enige wat ik heb is een hit, ja, omdat er fuck you in zit. Maar ja, dat kleinigheid. Hey, wat vind je nou zo leuk aan het optreden hier? Nou, ik laat me helemaal verrassen. Dit is voor het eerst dat ik helemaal hier in Grauw ben. En ja, het lijkt me ontzettend gezellig. Is het ook gezellig? Dat vraag ik me, ja. Het Zeeuws-Vlaamse land is gezellig. Ja, hè, hier gebeurt altijd wel een leuk feestje. En ik kende het festival ook niet, Grauw Rock. Maar ik laat me verrassen. Hey, en hij ook een nummer dat je helemaal uit de plaat gaat? Nou, ik speel de smoelschijf. En mijn single Smoelschijf, die komt ook uit. Kijk, dit is de smoelschijf. Hier, die kun je op blazen. En je kan erop zuigen. En nou, dus er zit een nummer in met smoelschijf en ik ben heel benieuwd. Het gaat over de liefde. En er moet wat meer, ja, we moeten wat meer liefde hebben, hè. Want iedereen heeft iemand nodig om van te houden, toch? Komt helemaal goed. Oké dan. Super, dankjewel. Succes, hè? Alles ballades, hits, rock'n'roll. Niets was uit de kool, maar wil je hoog gaan komen in de hitparade, dan zijn er maar twee woordjes, ja, het is maar uit je breed. Ik heb een hit, omdat de fuck you is hier, fuck you is hier, fuck you is hier. Ik heb een hit, omdat de fuck you is hier, fuck you is hier. Ja, is het best wel iets mooier uit de hand, normaal niet uit, dan doe ik een beetje. Dus geven we er uiteindelijk allemaal aan toe. De leukste liedjes gaan toch over fuck en rolling you. Ik hou van jou, ik blijf je trouw, dat is het toch niet. Wie is alleen wachten nog op fuck. Ik heb Samantha Steenwijk bij me. Samantha, welkom op Grauw. Het was een lange reis, begreep ik? Het was een hele lange reis. We hebben hier hele nare sluizen. Nou, niet in Grauw natuurlijk, maar een stuk terug. We hebben 1,5 uur voor een open brug gestaan. Ik kon niet meer terug, ik kon niet meer vooruit. Ik had geen zwemdiploma. Nee, heb ik wel hoor. Maar ja, dit is de derde optreden ooit waar ik te laat ben. Ik vind het vreselijk, ik schaam me kapot. Ja, dat moet je niet doen, want hier in Zeeuws-Vlaanderen zijn we gewend dat we wel ergens voor een brug of voor een tunnel staan. Maar dat maakt niet uit. Nou, hoe voelt het om vandaag hier op het festival op te treden tussen al die fans? Ja, dat is natuurlijk superleuk. Het weer zit mee, het zonnetje schijnt. Ik heb er super veel zin in. Zeeland is altijd bloedgezellig, dus ik ga ervoor. En je bent ontdekt met The Voice en met... Ik leef mijn eigen leven was dat. Ja. Mijn allereerste nummer 1 notering, waar ik nog steeds heel erg trots op ben. Een liedje van André Hazes. Ik deed het eerste volksliedje ooit bij The Voice. Het eerste Hazesliedje ooit. En ja, daar ben ik nog steeds hartstikke trots op. Het is goed gegaan daarna. Dat mag je ook wel zijn, hè? Nou, je bent volkszangeres en je zingt inderdaad veel nummers van Hazes. En je zingt ook een ander genre. Ja, nou, voornamelijk volksmuziek, dat wel. Ja, maar ik draai me ook niet om voor Tina Turner of iets uit de 90's. Ik vind eigenlijk zo goed als elke muziek wel leuk. En ik wil het ook eigenlijk altijd op het podium doen. Maar goed, je moet wel een beetje een lijn trekken natuurlijk. En je weet ook goed gevoel in je nummers te leggen. En wat is nou je favoriete liedje zelf? Oh ja, dat is een goede naam. Ja, dan toch wel iets van Hazes. Als je dan over gevoel hebt. Ik leef mijn eigen leven is wel echt een beetje mijn lijflied geworden. En dat elke keer als ik dat zing, dan voel ik dat nog. Ja, dus ja, heel graag die dan. Want je nieuwe liedje, dat kan maar zo. Dat is ook heel mooi. Ja, maar dat is feest. Dat is feest. En dan kan je ook gevoel leggen. Heel veel vreugde, heel veel euforie. Dus dat is zeker ook leuk. Vind ik ook heel erg leuk om te doen. Ja, volksmuziek, dat leeft ook echt in Nederland. En jullie zangers, jullie krijgen ook echt al die zalen vol. Hè? Ja. Ja, het is ja, niet normaal hoe groot het is. Kijk, in het tijdperk, zeg maar even, Corrie Konings en Willeke Alberti was het natuurlijk ook wel heel populair. En we stormden die liedjes ook de top 40 lijsten. Dat is heel lang weg geweest. En nu komt dat weer terug. Ja, dat is zo fijn om te zien dat gewoon onze eigen muziek uit onze eigen Nederland gewoon gewaardeerd wordt. Wat is nog een ultieme droom om ergens te staan?
Oh, nou, de Formule 1 Zandvoort lijkt me wel heel erg tof om met Wilhelmus daar te mogen zingen. Ook omdat ik van Formule 1 hou en ik hou gewoon heel erg van Nederland, van ons eigen landje. Dus dat lijkt me tof. Maar in Nederland, of in Den Haag, ik kom uit Den Haag natuurlijk, Rijswijk. Daar heb je het Malieveld. Ja, dat is toch ook wel dat je denkt, tuurlijk wil je Ahoy ook vullen en Ziggo Dome, noem alles maar op. Maar het Malieveld is thuis. Dus ja, dat zou ik wel tof vinden. Maar hij is heel hoog gegrepen. Nou ja, wanneer zou kan nog komen, hè? Zo is het. Nou, ik wens jou heel veel succes vanavond en veel plezier, hè? Nou, kom goed. Nou, goedenavond, Steam Sisters. Coverband met alleen vrouwen. Ja, leuk. Ja? Ik zeg ja, leuk, gezellig, ja. 6 vrouwen veroveren de mannenwereld. Mag ik het zo zeggen? Ja, dat denk ik wel. Dat is wel de bedoeling in ieder geval. Ja. Jullie hebben deelgenomen aan Headliner. Dat is een tv-programma voor muziek. Jullie hebben dat gewonnen. Nou ja, voor ons gevoel wel, maar... Ja, voor jullie dingen wel natuurlijk, want ja, jullie hebben het zo druk. Ja, we hebben het heel druk, maar ja, wel superleuk dat we zoveel plekjes in Nederland zien in plaats van alleen maar een tv-studio. Hey, waar komt de naam Steam Sister vandaan? Ik denk dat ik dat beter aan een van de OG's kan geven, die vraag. Want ik zit nog niet zo lang in een band. Maar Lilou, die weet precies waar deze naam vandaan komt, denk ik. Nou, voor deze band heten wij Steam. En toen hebben we een paar jaar geleden, toen wilden we het iets vrouwelijker maken. En wat is dan beter dan Steam Sister? Hey, en hoe kiezen jullie welke nummers dan jullie willen coveren? Met een dobbelsteen. Ja. Nee, we gaan vaak naar de karaokebar. We spelen vaak Hitster. En dan kijken we gewoon welke nummers het goed doen en welke nummers wij leuk vinden. En denken we, nou, dit gaat het worden. En dan proberen we dat. En als het iets wordt, dan horen jullie het zo en anders niet. Ja. Wat hebben jullie ook wel eens een nummer gehad dat je denkt van, nou, dat gaat hem niet worden? Nou, heel vaak hoor. Eva doet niet meer mee aan het interview. Nee, we zijn natuurlijk met z'n zessen, dus er is altijd wel iemand die bij een nummer denkt van, oh, niet deze. Maar ja, weet je, als die werkt voor het publiek, dan werkt hij voor het publiek. Nee. Ja, maar je zult ook wel eens een nummer gehad hebben dat je dacht van, nou, dat wordt niks en dat wordt een hit. Ja, zeker. Zeker. En vooral Gasolina doet het vaak heel goed. Ja. We hebben een aantal die denken, oh, dat doet helemaal niks. En dan gaat het publiek los. Ja. Ja, ik dacht namelijk bijvoorbeeld dit jaar van nou, twerken, is dat niet een beetje misschien te vrouwelijk als 6 vrouwen gaan twerken op het podium. Maar blijkbaar vindt het publiek het toch wel leuk als we dat doen. En zet je thuis ook wel eens een Hollandse meezinger op? Ja, ik kom uit Amsterdam, dus Hazes is verplichte kost natuurlijk. Daar kan je niet onderuit natuurlijk, hè. Heb je ook een favoriet nummer waar je helemaal los mee gaat? It's Raining Man. Ik bedoel, dat is toch... Het is gewoon losgaan. Het is gewoon losgaan. Wat mogen we van jullie in de toekomst verwachten? Oh god. Nou, nog meer hits. Ja, meer hits, meer grotere optredens. Ja, vaker hier terugkomen. En ja, gewoon meer vrouwen. Nog meer vrouwen in die mannenwereld. Oh ja, nog een grotere roep, maar dat is niet de bedoeling. Maar wel... Ja, nou ja, Gelderdom is vol of Ziggo Dome. Prima, dat is een goede opstart. Ja, Avas Live bijvoorbeeld, Ziggo Dome, Vrienden van Amstel. Ik noem maar een paar dingen. Ja, het zou wel leuk zijn. Nou, we gaan naar jullie kijken. Ik zou zeggen, heel veel succes hier. En succes in de toekomst. Ja?
Nou, dat was weer een hele leuke dag hier hoor, bij Grauwrock Specials. Wij hebben er in ieder geval van genoten. Morgen hebben we nog een dag. Dan is het gewoon Grauwrock. En dan zijn we er ook weer bij. U ook?